Gerard, ik zou het graag met jou een half uurtje willen hebben over een heel heikel thema. En dat thema ligt heel gevoelig vandaag. En het bewijs dat het gevoelig ligt, wordt misschien geïllustreerd door het feit dat ik zelfs een boek meebreng en een tekst. Omdat rond dit thema moet je zoeken naar woorden. Welk boek heb je erbij? Het boek dat ik bij heb is een heel beroemd boek. De Dierenboerderij van George Orwell. Animal Farm van George Orwell. Een aanklacht tegen het totalitaire gevaar van het communisme. Terwijl hij zelf de socialist en een tijdje communist geweest is. En het gaat over ons thema, ook al is het boek al vrij oud. Hè, kunnen we vrij spreken in een vrije samenleving? En in het woord vooraf dat hij na dat boek geschreven heeft, heeft hij twee prachtige zinnen, vind ik, die samenvatten niet wat er in zijn tijd gebeurde, maar ik denk ook wat er in onze tijd gebeurt en wat er misschien altijd gebeurt. En die zinnen ga ik even voorlezen. Als vrijheid iets betekent, dan is het wel het recht om mensen dingen te zeggen die ze niet willen horen. In ons land, Engeland, zijn de progressieven bang voor de vrijheid en willen de intellectuelen het intellect bezwadderen. En dan, nog belangrijker denk ik, voor heel onze problematiek, op ieder willekeurig ogenblik bestaat er een orthodoxie, een geheel van opvattingen, waarvoor geldt dat ieder weldenkend mens ze zonder meer onderschrijft. Niet dat het nu bepaald verboden is om dit of dat te zeggen, maar het is not done om het te zeggen. Precies zoals het in de 19e eeuw not done was om in aanwezigheid van een dame het woord broek te bezigen. Wie tegen de heersende orthodoxie ingaat, wordt verrassend doeltreffend de mond gesnoerd. Een opinie die zich aan de mode niets gelegen laat liggen, krijgt vrijwel nooit behoorlijk de ruimte in de populaire pers, maar evenmin in de kwaliteitskranten. Nu, die opvatting die Orwell naar voren schuift, voor zijn tijd, zoveel jaren geleden, ik vind die helemaal herkenbaar. Wat is jouw opvatting? Ja, je herkent compleet onze tijd. Ik voel dat meteen als je dat begon voor te lezen, voel ik alles wat er op de dag van vandaag gebeurt. We leven in een vrije samenleving, het wordt ons voortdurend voorgehouden, maar is ze wel vrij? Mogen we vrij spreken? Kun je alles zeggen? Nee, natuurlijk. Hè. Je voelt dat langs alle kanten beperkingen worden opgelegd. Er wordt kwaad geïrriteerd, gereageerd op vaak heel evidente dingen. Althans dingen die vroeger evident waren. Het heeft allemaal heel veel te maken, denk ik, met het feit dat nogal wat opinies worden onaangenaam gevonden, om een zacht woord te gebruiken. En dat is het. Daar begon je eigenlijk mee met je eerste citaat. Je mag niet meer zeggen, zei Orwell, iets wat de ander niet aangenaam vindt. Ja, de dag van vandaag, we beleven het tijdperk van alles wat leuk is en plezierig is. En er zijn dus heel wat opinies wat dat betreft ongewenst. Nu, dus ik stel mij daar dus vragen bij. Een eerste vraag die ik voor mezelf stel is, hoe belangrijk is dat alles te mogen zeggen? Is het belangrijk dat ik iets vrij eruit mag gooien wat jij niet prettig vindt? Het kan zijn dat ik het belangrijk vind, maar moet ik ook niet rekening houden met het feit dat jij zegt, maar ik heb liever dat je dat niet zegt, want ik voel me beledigd. Hè? Dus we kunnen elkaar met elkaars mening beledigen. Hè? Maar het gaat hem dus om de vrijheid van spreken van meningen. Dat doet bij mij goed dat het idee opkomen wat Plato eens op gewezen heeft. Een mening, dat is de laagste vorm van kennis. Dat wil zeggen, hij hechtte daar zo goed als geen enkele waarde aan, geen enkele betekenis. Heb niet te veel meningen. Een mening is tenslotte iets dat tot stand komt door ontoereikende informatie. Eigenlijk omdat je het niet echt weet, meen je maar iets. Dus waarom hechten wij zoveel belang in een zogezegde vrije samenleving aan de vrijheid van meningsuiting? Meningen zijn niet belangrijk. En dan denk ik ook, ja, meningen, inderdaad, ze zijn onvoldoende doordacht. En het
betreft maar wat er zich omgaat in het hoofd van een ander. Het is maar een mening. Het doet eigenlijk nog niet. Een mening doet nooit kwaad. Daden doen kwaad. Een mening doet niks. Iemand heeft een idee, al heb ik de meest schandalige opvattingen in mijn hoofd, maar ik doe er niks mee, waarom zou iemand daar last van moeten hebben? En als ik het uitspreek, maar het blijft maar een mening, op welke manier kan ik daarmee de samenleving beschadigen? Nochtans, als ik nog even mag, ik heb het gevoel dat wat ik nu wil zeggen, wat ik nu gezegd heb, van meningen stellen eigenlijk niet veel voor, we zouden er niet veel belang aan mogen hechten, is ook niet helemaal waar. En dat voel je, want een mening is vaak het eerste stadium van een daad. En als de mening al niet pluis is, hoe hou je dan op de goede voor de daad die volgt? Want we moeten toch, denk ik, heel goed het onderscheid blijven maken. Het zijn de daden die verkeerd zijn, niet de meningen. Wat mij betreft, als het van mij zou mogen afhangen, zijn alle meningen toegelaten. Zonder uitzondering. Ja. Je zou kunnen zeggen, je zit dan, er is een tussenniveau tussen de twee. Hè? Meningen op zich moeten eigenlijk vrij zijn. En daar hebben onze voorouders voor gevochten. Ik denk dat we dat ook moeten blijven verdedigen. Maar meningen kunnen ook aanzetten tot daden. En je kan ook een mening hebben waarmee je oproept om anderen uit te schakelen of anderen pijn te doen enzovoort. Maar dan kom je bij, dus meningen moeten altijd kunnen, maar ze kunnen gevaarlijk zijn. Dus moeten we daar op een bepaalde manier mee omgaan. Nu, dat ligt ook vandaag ontzettend moeilijk. Aan de ene kant vinden we het noodzakelijk dat we kritisch mogen zijn tegenover die meningen die vaak totaal ondoordacht zijn. En inderdaad, meningen zijn maar meningen. Maar aan de andere kant, als je te kritisch bent, kan je mensen kwetsen. Nu, is dat nooit de bedoeling om mensen te kwetsen. Maar waar ligt de grens tussen de twee? En dat is vaak heel moeilijk. Misschien nog één ding, en dan laat ik je graag reageren. Heel opvallend vind ik dat bijvoorbeeld, denk in de zaak van Rushdie of zo, moslims kwetsen. We hebben gezegd, ja, op basis van vrije meningsuiting mag dat. En natuurlijk heeft Rushdie moslims gekwetst. Of Charlie Hebdo heeft moslims gekwetst. Of christenen worden vandaag in het Westen vaak uitgelachen en gekwetst. Opvallend is, je mag bepaalde groepen kwetsen en andere groepen mag je helemaal niet kwetsen. Daar mag je niks over zeggen. Hoe zit dat nu met die verhouding? Wie mag je kwetsen, wie niet? Hoe is de verhouding kritisch zijn, vrije meningsuiting en kwetsen? Ja, ik stel me precies dezelfde vraag. En het is een hele belangrijke vraag. En ze wordt te weinig besproken, want er zou heel veel over nagedacht moeten worden. Op welke manieren kunnen meningen kwaad uitrichten? Een mening op zichzelf, denk ik nog altijd, kan eigenlijk geen kwaad doen, want het is maar een mening, het is geen daad. Ja, maar ze wordt aangevoeld als iets dat toch een zeker effect heeft. Op welke manier kan het verkeerd zijn? Hoe kan een mening verkeerd zijn? Ik denk op verschillende manieren. Het kan een leugen zijn. Je hebt leugenachtige meningen. Er wordt iets gezegd van dat pertinent onwaar is. De Amerikanen zijn nooit op de maan geland. Die maanlandingen ontkennen. Een duidelijke, flagrante leugen in strijd met alles wat we weten over een goed gedocumenteerd feit. Dus, en toch zijn er vele, vele mensen die dat nog altijd verkondigen. Ja, dat is irritant, maar ook niet meer dan dat. Dus laat die idioten dat maar zeggen. Verder doet dat geen kwaad. Waar kan er nog mislopen met een mening? Ze kan schandalig zijn. Je kunt er dingen zeggen die hoogst onbehoorlijk zijn. Dan denk ik, ja, moeten we dat verbieden? Ik vind dat je niks moet verbieden. Maar je moet wel heel duidelijk dat dan veroordelen. Je moet zeggen, wat jij daar zegt, dat is zo verkeerd, zo schandelijk, dat je dat niet hoort te zeggen. En als je toch zegt, kan het niet verbieden. Als je toch zegt, wil ik niks meer met jou te maken hebben. Iets dergelijks. We moeten dus als maatschappij meningen kunnen veroordelen, afkeuren, zonder ze te verbieden. Wat kan er nog? Ja, een mening kan, en daar heb jij op gewezen, dat is het moeilijkste. Een mening kan beledigend zijn. En ik denk dat zelfs bijna elke mening voor altijd wel iemand beledigend is. Als je maar ergens in een bepaald opzicht een duidelijk standpunt inneemt, kan een ander die een andere mening is toegedaan zich daardoor beledigd voelen of gekwetst of geraakt of wat dan ook. We hebben wat dat betreft ook hele lange tenen gekregen. We zijn hypergevoelig geworden voor allerlei kwesties dat je zo op je tippen moet lopen als je nog iets wil zeggen.
Dus ja, ze kunnen beledigen. Maar dan, je wijst erop, en ik heb geen goed antwoord, hè, op de vraag van, ja, wie mag je beledigen? Het is duidelijk, heel duidelijk, dat we in bepaalde groepen in de samenleving gewoon mogen beledigen. Zonder consequenties. Christenen. Zeg dan maar gelijk wat over wat dat niet fraai is. Wow, dat laten ze over zich heen gaan. Geen hand kraait ernaar. Moslims, nee. Voorzichtig, heel voorzichtig. Moslims hebben heilige waarden die je toch best niet schendt, want dat kan slecht aflopen. Deze mensen hebben ook, denk ik, dezelfde gevoeligheden als de christenen, maar ze reageren, of de christenen hadden vroeger, maar ze reageren veel kordater, eigenlijk ronduit crimineel soms, hè, door op meningen met geweld te reageren. Dus dat is verkeerd. Maar het feit blijft dat je moslims niet mag reageren en beledigen en christenen wel. En er zijn nog zo'n groepen in onze samenleving die je absoluut niet mag krenken of je krijgt de hele pers over je heen en alle modder komt op je af. Kortom, in het kort, wie mag je nu eigenlijk beledigen in het algemeen en wie niet? Ik mag een Hollander mag ik beledigen, een Marokkaan niet. Waarom niet? Ja, wel. Misschien is het gevolg hè, van die, dus je taboeiseert een aantal onderwerpen of je taboeiseert gesprekken over bepaalde groepen en dan laat je de meningen, sommige meningen mogen verkocht worden, bijvoorbeeld over christenen, andere meningen mogen niet verkocht worden. Wat kunnen we daaraan doen? Ik keer nog even terug naar Orwell. Orwell zegt de intellectuelen zijn het intellect aan het bezwadderen. Ik vat dat als volgt op. Elke mening die er is, hoe schandalig je ze ook vindt, en ook al ben je het er helemaal niet mee eens, moet natuurlijk de aangelegenheid of de aanzet zijn om daar een debat over te voeren. Waarom zeg jij dit? Waarom vind jij dit? Nu zegt men vandaag, waar ga je die voeren? Voert men die op de sociale media? Echt diepe debatten. Voert men die op de klassieke media? Of gaan die mee conform wat vandaag weer in de mode is, de tijdgeest, de orthodoxie, zoals hij dat noemt? Doet men dat in het onderwijs? Of moeten we op een andere manier daarmee omgaan? Hoe kan je nu kritisch omgaan met meningen die, zoals Plato zegt, maar meningen zijn? Je wil meningen ja, onderzoeken, je wil de waarheid ervan onderzoeken, je wil de evidentie ervan onderzoeken. Waar gebeurt het? Gebeurt het voldoende? Moeten we iets veranderen? Hoe zie jij dat? Wel ja, ik zie dezelfde drie lagen die je hebt opgesomd. Hè. We hebben voor eerst de sociale media, waar alles kan, in principe. Nu, het begint ook te verminderen, niet meer alles is mogelijk, want Facebook, Twitter, ze grijpen wel in. Maar laten we zeggen, tot voor kort kon daar alles. Ik denk dat dat een goede zaak is. Ik weet dat er komt ontzettend veel vuiligheid terecht in op dat sociale forum. Maar dat is de prijs die we betalen voor het feit dat er ergens nog totale vrijheid is. En uiteindelijk nog eens, als het maar bij meningen blijft, bij getwitter op het internet, gebeurt er op zich daar geen kwaad mee. Het zijn geen daden. Het zijn maar uitingen van gedachten. Dus zo zou mijn voorstel zijn, laat die sociale media volkomen vrij. Ik vind het niet goed dat Twitter censureert. Dat Trump van Twitter afgegooid is. Dat is zeer gevaarlijk. Je wordt gecensureerd door een totaal anonieme autoriteit. Wie heeft dat gedaan? Wie bepaalt dat? Daar heb je geen enkel greep op. Dus dat moet helemaal vrij zijn. Dan heb je de mainstream media, dat is anders. Hè? Daar weten we wie de meningen vertegenwoordigd die daar op uitgesproken worden. Maar het probleem daar is dat er nauwelijks nog echt een debat mogelijk is. Ze zijn gedegenereerd tot geklets en een beetje informatie en heel veel opinies. Eigen opinies en andere opinies. En toch allemaal, althans in ons land, van eenzelfde ideologische kleur. Dus dat leidt ook niet goed tot echte debatten. Ik heb mijn vertrouwen daarin verloren, dat de kranten, de televisie en zo, dat die nog echt een maatschappelijk debat kunnen voeren. Waar volgens mij de strijd tegen de verkeerde meningen moet gevoerd worden, is in het onderwijs. Dat is het niveau waarop het moet gebeuren. In het onderwijs moet het niet gaan over meningen, maar over kennis.
totaal het omgekeerde van wat nu gepreekt wordt. Hè. Van kennis is niet zo belangrijk, vaardigheden zouden belangrijk zijn. Ik vind het omgekeerd. Hè. Vaardigheden zijn niet zo belangrijk, mensen hebben hun onhandigheden als men maar kennis van zaken heeft. Onderwijs moet deskundigen maken. Mensen die kennis van zaken hebben en dan kunnen ze nadien zich een mening vormen. En dat is dan een interessante mening, waar je nadien ook over kunt redeneren en redetwisten. Dus het onderwijs moet zorgen voor de opleiding van goed geïnformeerde mensen die dan daarna hun mening verspreiden. En de verkeerde meningen, de schandalige, de beledigende meningen, op een gepaste manier veroordelen of counteren. Wel, om op dat onderwijs door te gaan, ik heb ook ongeveer mijn hele loopbaan in het onderwijs doorgebracht. En je zou kunnen zeggen, ook aan universiteiten is er misschien wel nog aandacht voor kennis, kennisoverdracht. Minder dan vroeger, denk ik, maar toch nog. Maar wat mij vooral opvalt, een enorme achteruitgang van de reflectie over die kennis. Dus niet, dat betekent niet alleen dat men meer filosofische vakken of zo zou moeten geven, maar dus er is een verschil tussen kennisoverdracht en dan de reflectie daarover. En dan komen we opnieuw bij de grote vragen, de ethische vragen, hoe kan je oordelen enzovoort. Ik heb vaak het gevoel dat wij nu in een cultuur van meningen zitten waarin niemand nog een oordeel mag vellen. En hoe kunnen we eigenlijk dat vermogen om te oordelen, zonder te veroordelen, maar wel te oordelen tussen wat goed en kwaad is, opnieuw aanbrengen. Daar heb ik soms mijn vragen of het onderwijs dat vandaag ook nog aandurft, zelfs aan universiteiten heeft men vaak de neiging om te conformeren aan de orthodoxie die op dit ogenblik weer toonaangevend is. En misschien omdat we op kennis, op dat niveau van kennis ingaan, wat mij altijd opvalt is dat jongeren vandaag zeggen, maar dat wordt hen ook ingefluisterd, wij hebben voortschrijdend inzicht. We zijn nu eindelijk tot voortschrijdend inzicht gekomen. Tot 10 jaar geleden waren de mensen onbewust racist en seksist en zo. En ja, wij hebben al heel wat langer geleefd dan 10 jaar geleden. Ik heb het gevoel dat in de generatie van mijn grootouders er mensen waren die helemaal niet racist waren, die helemaal niet seksist waren. En vroeger zei men, wij zijn maar dwergen op de schouders van reuzen. Nu is het net alsof we pas reus geworden zijn en onze voorouders alles fout deden en dwergen. Hebben wij een tekort aan historisch besef? En moeten we dat opnieuw terugvinden? Want kolonisering heeft natuurlijk heel veel nadelen gekend, maar was dat alleen maar nadelig? En zijn wij zo fraai vandaag? Hoe voel je dat aan? Ja, precies zoals jij het al suggereerde, we hebben een tekort aan historisch besef. Hè. Dus ik denk de voorbeelden die je gaf, van we hebben nu voortschrijdend inzicht en onze ouders en voorouders, die waren toch zo verkeerd, ze waren racistisch en seksistisch. Dat geeft toch wel in alle duidelijkheid aan een tekort aan kennis van zaken, puur onwetendheid. Er was veel wijsheid en kennis en juist inzicht ook voor ons, vaak meer dan nu. Want er is een voortschrijdend inzicht, maar soms ook een wijkend inzicht. Hè. Ook inzicht kan ook echt verloren gaan. En soms zien we de dingen, vandaag heb ik de indruk, minder klaar in dan, laten we zeggen, 20, 30 jaar geleden. Dus het heeft iets arrogants, dat voortschrijdend inzicht. En soms wordt het nog een beetje sterker voor. Nu staan we aan de goede kant van de geschiedenis. Och, lieve hemel, de geschiedenis, hoeveel bochten heeft die al gemaakt? En plotseling weten ze nu aan welke kant ze moeten gaan staan. Nee, daar ontbreekt heel duidelijk kennis van zaken. En dus precies daar is het onderwijs in gefaald. Het is in onderwijskringen dat we heel veel dergelijke uitspraken horen. Hè? En het faalt daar volkomen. Het is hun taak om precies het omgekeerde te brengen. Dat besef dat niet alleen nu inzicht is in de dingen, maar vroeger des te meer. En ja, reflectie op de kennis die dan in het onderwijs nog altijd doorgegeven wordt. Die reflectie is er te weinig. Ik denk het ook. Die reflectie die houdt in dat men aan wat misschien neutrale kennis is, een waardeoordeel moet hechten. Hè. Is het wel beter dan wat we voordien wisten? Is onze nieuwe kennis een toevoeging of misschien zelfs doet het wat afbreuk aan wat we... Het kan de geschiedenis gaat niet altijd vooruit. Ik
ben wel een optimist in die zin dat de geschiedenis op grote schaal een opwaartse beweging maakt naar toenemend inzicht en toenemende moraliteit en zo. Maar dat die stijgende curve gaat met ups en downs omhoog. Dus we kunnen best eventjes in een dal terechtkomen en soms bekruipt men dat gevoel. Hè, dat we de dag vandaag met die zeer arrogante woke-beweging echt wat in een dal terechtgekomen zijn. Waar we zo vlug mogelijk moeten trachten uit te klimmen. Ik ben eigenlijk ook wel optimist, hè? In die zin dat we op lange termijn... Je kan eigenlijk niet zonder een vorm van optimisme, want anders geloof je niet dat dingen kunnen verbeteren. Maar tegelijkertijd heb je daar misschien... We hebben een filosoof, een van de vele filosofen gemeenschappelijk, denk ik, waar we van houden, is iemand als Socrates, dat is ken jezelf, ken je eigen tijd. Als je... verwijst ook naar dat geloof in voortschrijdend inzicht en eindelijk zijn we weinig racistisch, dan denk ik ook, hoe gaat men binnen 30 jaar kijken tegen het jaar van vandaag, 2022? Oeigoeren worden uitgeroeid in China. Vluchtelingen sterven in de Middellandse Zee. Er is een vreselijke oorlog bezig in Oekraïne en Rusland, heel dicht bij ons. En soms denk ik, dan houden we ons bezig en maken we ruzie en zijn we gevoelig voor allerlei onnozeliteiten. Hoe gaat men binnen 30 jaar als jonge mensen kritisch naar onze tijd kijken? Ja. Kijken? En wat blijft er dan over van voortschrijdend inzicht? Ja. Of zouden zij dan van wijkend inzicht spreken? Ja, dat bekruipt mij ook een zeer onplezierig gevoel als ik daaraan denk. Hoe gaan wij later beoordeeld worden, wij die nu zo streng oordelen over de voorgaande generaties en in onze tijd? En ja, we kunnen naar de Oeigoeren kijken of naar de vluchtelingen, maar kijk gewoon dichtbij om ons heen in eigen land. Wat een psychische problematiek. 1 op de 3 jongeren moet behandeld worden. Er is een geweldig gevoel van ontreddering bij de mensen, van misnoegdheid, van schuldcomplexen. En je zei daar juist, ja, je kunt uiteindelijk niet leven zonder een zeker optimisme. Vele jongeren nu hebben geen optimisme. Ze zijn ervan overtuigd dat de aarde naar de bliksem gaat, het klimaat. Wij dus, want wij hebben het klimaat gemaakt, stellen ze zich voor, heeft het allemaal kapot gemaakt. Dus de wereld gaat ten onder. Dat is een overheersend gevoel de dag van vandaag. Dat is geen voortschrijdend inzicht. Dat is een misleidende voorstelling van een complex probleem. We moeten daar dus veel meer over met elkaar in debat gaan. Maar dan moeten alle meningen kunnen uitgesproken worden, ook de verkeerde, zodat we ze kunnen weerleggen. Ze mogen niet verboden worden. De dag van vandaag is het zelfs in een probleem als het klimaat not on om bepaalde meningen te uitdrukken, want je bent direct een negationist. En dat is niet alleen verkeerd, maar dat is ook verwerpelijk. Je bent schuldig. En nee, zo moeten we niet met elkaar omgaan. Al deze complexe problemen moeten we zoveel mogelijk in hun volle omvang met elkaar samen bespreken. Ja. En dat is de weg die we moeten zoeken. Wel, zie je dan tendensen om dat te keren? Omdat, wat ook populair is vandaag, iedereen spreekt over polarisering. Je hebt eigenlijk ook weer een dubbelzinnig fenomeen. Aan de ene kant zien we dat de Verenigde Staten enorm polariseren. Democraten tegen Republikeinen, die polarisering wordt sterker. Wij bekritiseren dat en toch blijft het nog altijd het land waar heel veel bewegingen overwaaien naar hier. En hier dreigt er ook een soort van polarisering te zijn. Die verbonden is, denk ik, met ons thema. Bepaalde onderwerpen mogen niet meer in vrijheid besproken worden. En dan kom ik terug, eigenlijk op mijn uitgangsvraag. Hoe kunnen we daar uit geraken? Hoe kunnen we daar nog uit geraken? Ja, en er is een paradox, hè, wat betreft de invloed van de Verenigde Staten. Nergens is de meningsvrijheid zo aangetast als op de campussen van de universiteiten in Amerika. Daar kun je gewoon niet meer vrij debatteren. Alles ligt daar vast wat mag gezegd worden. En toch, dat land dat weinig mensen hier bekoort, hè, dat toch heeft dat een enorme invloed op ons. Die invloeden blijven maar komen. En waarom nemen we alles van ginder op, terwijl we er eigenlijk allang geen bewondering meer hebben voor dat land, in het algemeen gesproken? Ja. Dus dat blijft een beetje moeilijk. En hoe kunnen we dat nu keren? Hoe kunnen we ons de weg vinden naar een open debat? Ja, om kort te gaan, want het is op zich natuurlijk een enorm complex probleem op zichzelf. Om kort te gaan denk ik dat we misschien één begrip moeten centraal gaan stellen. Dat is... verantwoordelijkheid. We moeten ons beseffen dat we met alles wat we doen en zelfs met wat we menen,
dat we een zekere verantwoordelijkheid op ons nemen. En die verantwoordelijkheid moeten we durven dragen. Dus soms zal ik een mening moeten uitspreken die wellicht u beledigt. Dan moet ik dat goed afwegen. Dan moet ik die verantwoordelijkheid voelen dat ik iemand kwets, maar ik moet een goede reden hebben om het dan toch te doen. En op die manier kunnen we wellicht dan ook meer begrip hebben voor elkaar. Als je beseft, ja, de ander weet dat ik het niet lichtzinnig gedaan heb, maar dat ik besefte dat ik een zekere verantwoordelijkheid droeg voor hem. En die verantwoordelijkheid moet in uit twee richtingen gaan. De overheid moet zich bewust zijn van de verantwoordelijkheid die ze draagt om wij ons burgers de vrijheden te laten, dat wij in vrijheid kunnen spreken. En wij burgers, wij moeten de verantwoordelijkheid hebben dat we die vrijheid niet misbruiken om het sociaal weefsel aan te tasten, zoals de woke-beweging dat bezig is te doen, om de samenleving niet te ondermijnen. Ja. Wel, je zou kunnen zeggen dat, want het probleem van onvrij zijn in een vrije samenleving is verweven met het probleem van identiteit. Vandaag gaat het voortdurend over identiteit, maar die identiteiten worden heel vaak uitwendig, hè, man, vrouw, zwart, wit enzovoort bekeken. Maar misschien moeten we terug naar een gevoeligheid voor wat we morele identiteit noemen. Een mens maakt beslissingen op basis van, en dat maakt zijn of haar identiteit uit wat je moreel belangrijk vindt. En natuurlijk blijft dat moeilijk. Je oordeelt en tegelijkertijd wil je niemand veroordelen. Maar ja, misschien hebben we een nieuwe taal nodig om over die morele, om die opnieuw te herontdekken. Ja. En zijn we die wat kwijtgespeeld, omdat we natuurlijk tegen een soort van verstikkende moralisering zijn gaan strijden, terecht. Maar hebben we de gevoeligheid verloren voor een soort van diepe morele identiteit? Ja, ik denk dat we dat op dezelfde manier zien. Het is die morele identiteit die ons bewust moet maken van de verantwoordelijkheid die we dragen in onze omgang met elkaar.